landbouwers te Okrodam, die zijn ten einde raad. Hun moeite die zij dag en nacht doen om landbouwproducten te planten en aan de man te brengen. Nou, dat wordt allemaal teniet gedaan. En door wie? Door rondlopende buffels. Buffels die anderen kweken daar in de directe omgeving. Het is niet de eerste keer dat zij grote schade hebben aangericht aan de landbouwgewassen. Verschillende aangiftes die er zijn gedaan bij de politie. De politie die ertussen komt. Politierapporten worden gemaakt, ook schaderapporten door het ministerie van LVV, maar niet elke keer worden de landbouwers uitbetaald. Ze kunnen niet meer zo langer, vandaar dat zij dan nu ervoor hebben gezorgd dat zij een van de dieren hebben kunnen schutten. En nu willen ze dan zien, want wat gebeurt er? De mensen die de buffels kweken, die spelen een spelletje, geven de landbouwers aan. Niemand weet ooit van wie het is. De andere beschuldigt steeds de andere. En nu we er enige geschud hebben, dat is dan ons bewijs. Want dan willen we zien van wie het is, zodat die de schade kan betalen. We zijn er geweest, hebben gesproken met een aantal van de landbouwers, waaronder landbouwer Wim Bijnaat, samen met hem nog andere landbouwers uit de omgeving. We hebben ook gesproken en we zijn ook op zijn landbouwgrond geweest, de landbouwer Ramgulam. En verder hebben we ook nog gesproken, zoals ik het al aangaf, met landbouwer Wim Bijnaat, die ons ook nog de buffel wijst die ze geschud hebben. We voeren nu naar dit verslag met beelden van Raj Mahango. Wim Bijnaat, gewezen voorzitter van landbouwcoöperatie Quatta, tevens groot landbouwer. Wat is het probleem wederom hier waar jullie planten achterin van Okrodam? Dank u wel, meneer Ganesh. Het is namelijk zo dat we hier planten. Het terrein is van mij, maar het zijn merendeels deze mensen die planten. Het zijn ex-arbeiders. Ik heb ook een Haitiaanse vriend die ook hier plant. En overigens, het grootste deel van het terrein wordt door deze mensen. Ik heb een tweede terrein wat ik zelf plant, dus aan de overkant, daar ben ik meer bezig. Wat ik hier heb is een beetje papaya alleen. En de rest zijn van deze mensen. Dan is het zo hier in die andere weg, hier vlak achterop, kweken meneer Bissesser en meneer Bandasa Singh, Sanjay Dasa Singh, buffels. En we hebben al zeker een paar jaren last van buffels die hier komen, schade aanrichten, vernietigen en al dat soort dingen. Als je een paar keren in het begin, 2 jaar terug, hebben we gewaarschuwd. De mensen hebben beloofd dat ze hun schutting zullen herstellen, beter maken en dan kunnen. Maar vanaf vorig jaar is het zo bond geworden dat wij echt niet meer aankonden. En we zijn nu, toen waren wij de politie geweest, een aantal schaderapporten, LVV-rapporten. Als je bij meneer Dasa Singh gaat, zegt hij het van Bissesser. Bissesser zegt, dat is het van meneer Dasa Singh. Ik ben bij meneer Dasa Singh, ik heb een fel gesprek met hem gehad, met die vader zelf. Hij heeft toen gezegd van, het is niet van, het is van Bissesser. Ik heb gezegd van, nee, het is van jou. Toen heeft hij gezegd van, luister, als je vindt dat het van hem is, mag ik het doodschieten. Toen is het goed. Alleen zeg ik, hij had me dat onder 4 ogen gezegd. Er waren geen getuigen. Dus daar ben ik een beetje voorzichtig mee. Bij meneer Bissesser, als je gaat, is het met meneer Dasa Singh. Is goed. Ik zeg, is goed, ik heb geduld. Een keertje komt de oplossing. 2 maanden terug hebben wij die buffels geschud. 7 of wat. Meneer Bissesser is aangereden gekomen. Ja, het is van hem. Politie is weer gekomen omdat wij steeds klachten hebben ingediend. Politieagenten zijn gekomen. Meneer Bissesser wilde iets anders praten over coöperatie en dingen. Toen heb ik gezegd, meneer Bissesser, dit is niet van coöperatie. Het is van ons privé. Ik wil daarover niet praten. En de politie heeft hem ook gezegd van, kijk, dit is het. We praten hierover. Oké, meneer Bissesser, de schutmeesters zijn gekomen. Meneer Bissesser heeft de schutmeesters hun geld betaald. Hij zegt, hij gaat alleen betalen over die afgelopen avond die schade. Dat was het niet, maar er zijn zoveel schade geweest. Oké, we zijn toch overeengekomen die schade van die avond, vooravond.
Die buurman is overeengekomen met hem. Hij heeft wat schade gehad, ik weet niet hoeveel, de schutmeteren. Hij is de dag daarop bij mij gekomen. Hij heeft me gevraagd van meneer, bijna wat is jouw schade? Ik zeg, ik weet niet. LVV is de juiste instantie die het schaderapport moet maken. En aan de hand van het schaderapport moet ik mijn uitkering krijgen. En ik zeg, de schaderapport gaat een tijdje nemen. En toen is het een beetje heftig daartoe gegaan tussen hem en ik. En ik heb hem gezegd van meneer Bissesser, ik zit niet om het geld van jou. Wat voor mij belangrijk, wat ik doe, is die leugen van jou. Dat ben ik bezig te ontmantelen. Elke keer zeg je, het is niet van jou, niet van jou. Nu hebben we geschud, dat is het wel van jou nu. Je moest hetzelfde hebben gezegd, niet van jou. Daar zouden we wel raad mee weten wat we gaan doen, toch? Oké. Hij is weggegaan. Na een week kwam die schaderapport op de politiepost van LVV. Hij gaat naar LVV, hij is opgeroepen. Hij is bij de politie geweest en hij zegt, hij gaat niet betalen. Belangrijkste reden omdat hij die schaderapport niet valide vond. Hij vond, ik heb invloed op op LVV, op die schaderapport. Ik heb aan de politie gezegd, het was nauwelijks 600. Ik heb gezegd van luister, ik ben ook niet tevreden met het bedrag van 600. Maar ik heb geen keus dan erbij neer te leggen wat LVV, dat is de juiste instantie die bepaalt wat de schade is. En ik leg maar erbij neer. Maar punt is, ik heb hem gezegd van luister, voor mij was belangrijk dat ik zijn leugen heb ontmanteld. Die man is een leugenaar. Dat wilde ik dus zeggen. Maar mijn vraag was, wat zal er gebeuren als wij in de toekomst weer die buffels gaan schutten? Die vraag is onbeantwoord. Want het heeft geen zin om bij de politie meer te gaan. Hetzelfde liedje weer beginnen. Hij komt het, hij neemt zijn buffel, gaat weg, hij betaalt niet. Meneer Ganesh stated een week terug, is er iets gebeurd tussen mij en coöperatie. Daarover wil ik niet eens praten meer. Vanaf dat moment, daarna beginnen de buffels weer te komen. Ik ben gekomen een dagje, het was volgens mij dinsdag of wat. Ik zie een hele hoop buffels hebben hier gelopen schade aangericht. Ik heb niks gezegd. Ja, ik heb de politie wel gezegd, de politie is gekomen. Ik heb gezegd, je moet alleen getuige zijn. Je hoeft geen schaderapport meer te maken, het heeft ook geen zin. Je bent getuige, kijk, we kwamen hier, de wacht houden meneer Ganesh. Het zijn geen dingen van mij. Ik betaal die jongens 300 per avond. Het kost mij. Ik kom zelf mijn hele avond. Kijk, kampvuur. Ik ga je ook foto's wijzen. Ja, ik heb foto's ook gemaakt. Je moet zien. We blijven de hele avond hier. Je moet wat kopen. Een kleine alcohol, eten, drinken. Dat blijven we de hele avond. Beurtelings moet iemand in die labaria, in het Labaria-gebied lopen met een flashlight, kijken waar die buffels zijn komen en al dat soort dingen. Zo hebben. En uitgerekend, we zijn 2 dagen, buffels komen niet. Derde dag komen we niet, die buffels komen wel. En dat is vreemd. Gisteren, precies zo, gisteren zijn we weer niet gekomen en die buffels zijn weer gisteravond weer. Ik ben bijna 90% zeker, die man laat die poort opzettelijk op een kier. Hij weet waar ik woon, vlak. Ik ben niet, hè. Als hij die auto van mij thuis ziet, dan weet hij, Wim is niet achterop. Dat doet hij, deze rotzooi haalt hij, elke keer. En gisteren hebben we een andere tactiek toegepast. Ik ben thuis gebleven en we hebben strop gezet. En daar hebben we die ene. We hebben een paar van ze kunnen, maar eentje is vast blijven zitten erin. Kijk hoe laf die man is. Maar bij mij gaat het, meneer Ganesh, u kunt nu, ik heb het relaas gegeven, het terrein is van mij, dat heeft u ook gezegd. Toch? Ik heb het verhuurd, maar het gaat hem geen moer aan als ik het verhuurd heb of wat. Maar laat me duidelijk zeggen, het is niet verhuurd. Het is weer een leugen van hem. Hij doet als een Hollander alsof hij hier CBB speelt voor iedereen en al dat soort dingen. En die mensen die hier planten, misschien kan hij niet wel, hij plant ook.
En iedereen die plant, die kunnen zelf vertellen. Planters hier, die kunnen zeker planten. Straks gaan we bij die buurmevrouw, waar ik verschrikkelijk veel pijn doe dat die vrouw, ik zie, die vrouw werkt als een paard. Gisteren nog heeft ze al die kousenbandtouwtjes gezet. Straks ga je zien en ga kijken vandaag wat ze beesten hebben. Beesten, kijk, ze lopen overal, maken alle bedden kapot. En het gaat niet om één, het gaat om een aantal die komen. En dat is de situatie nu. En we hebben geschud. We zijn er zo'n beetje zat. Dus we moeten weten wat er kan gebeuren. Ja. Maar goed, u kunt nu praten. Bij Ganesh. Ik ben ook een van de planters hier. Ik ben Maurice Cruciaal. En hiermee alles zoals Bas Wim hier verteld heeft, dat beaam ik. Deels geef ik toe, dat is keihard waar. Maar wat hun intern is, ja, het gedoe tussen hun zelf, daarmee bemoei ik niet. Ik ga alleen vanuit, alle dieren wat hier langskomen, dat horen ze hier niet uit. We zijn hier ja, voor voedselproductie, letterlijk voor voedselproductie. Ja. Alles is duur, mes is duur, kunstmest is duur. Wat heeft u geplant? Ja, een heleboel. Ja, kijk maar even rond. Ja, ik ben ook zo'n beetje een coördinator hier hoor. Ik probeer de jongens. Ja, dat moet in te pompen. Dat de jongens blijven dit doen. Dat ze niet vermoeid raken. Want dit is gewoon ja, vermoeiend. Ja, oké, goed. Ja. Sayu Prani? Mi plani antroa. Ala lezi mi plani ala sani kolo androa kaisoy kailan ala lezi mi plani akau kon bloko ala misani ala lezi akau kon asani mi plani ana mon kon bon akau bloko ala sani gi uno sa unu wanitaki wanitaki pu dema ama sabi kau pu holia kau pu unuka seti alasani bon pour grandu ka kon bon basgi mi agron pour plani mi mus kisi grandu pour seli pour gibas moni fa ka kon analyse mi se le fi la secrète mi na man kisi moni pour gi abas moni so problème unu weli na kan dati asani dati mus seti no mi no wani plani mi taka bas mi go libi grand mi no plani moro no mi ele abas kalimiti de kon a holi wankao mi kon pour siti alasani pour taki e unu woni sabi asani muskon bon fa asani kon bon mi ka plani baka fa no ka woni kon baka ala lezi kon baka mi no plani molo mi libi grand gwe yeah so Mandesan Sayu Prani, dislesi, akau yang alamala. Ya, mi planian tua bloko alamala. Ya, alamala bloko. Ya, so problem mi abi, mi weli. Ja, meneer Ganesh, ik ben de buurman van hier. Waarvan die koeien van die kant, van mijn erf komen ze hier. Maar u heeft ook geplant? Ja, ik plant daar zo'n propo en kousenbaan. Telkens vernietig ze. Elke keer, het is al bijna hoeveel keren moet ik zeggen. Dat die beesten komen, ze vernietigen en gaan weer weg. En als je bij die mensen gaat, dan zeggen ze nee, het is niet voor ons. En toevallig heeft vandaag meneer bijna het ene gepakt. Dus we gaan nu kijken wat gaat gebeuren. Maar jullie hebben voor vandaag de politie nog niet ingeschakeld? Nee, nog niet. Maar gaan jullie dat nog doen? Ja, laat. Maar ik wil dat de pers even die opnames maakt en dan het beest hoeft niet te vrezen, we gaan goed voor ervoor zorgen, zonder meer. Het is niet de schuld van de beesten. Als het de schuld van de had ik al lang een paar neergeknald. Maar het is de schuld van de eigenaar, niet de beesten. Dus ik ben niet zo worried om de beesten. Maar in de toekomst, laat me zeggen meneer Ganesh, laat het duidelijk zijn. Uit noodweer, daar is het of die buffel of bijna. Maar daar ga ik niet kijken, daar is het neerknallen. Dus als die situatie zich voordoet, dan is het neerknallen. Maar goed, die mensen planten Radkumar Oude. Want straks gaan we ook kijken. Hij is een achterbuurman hoor. Dus Radkumar Oude. Toen denk ik dat jij zegt. Ja, naar het toe. Hoe komen we? Ja.
Ja, meneer Ganesh. Ja, brankusbanti, papaya, bonen, allerlei zijn verhaal. Verleden me hoor 60 ani waterbuffels daarbij. Aman kon skutu kon, atik de sangue, aman no pai mi moni srefi. Da, allerlei zijn verhaal is de baka. Na zijn verhaal tido van awang drape upoti drape waluku seipsa. Maar je tak asandis no kan go so doro, want we doen ome moitief prani. En de buffels kon richten we los Schade. Ja, altijd, sinds jaren. Sinds bijna 18 jaar. Ik ben er zo mee roko na meneer Bijnat. De enige probleem na waterkou, waterbuffels. Na probleem de jaso. Om een lezen, alle grondweg van het wet, tijd de man, de mij kom, hij luku, hij gwe, next de man hij reageert. Hij geeft de man op, safu atigi landbouwer. De mama sa moeilijk de man die zie. Kijk, hij plant ook. Komt u? Die boulanger en alles is van hem. Ja, meneer Ganesh. Ja, met plant boulanger, beperkt dat betu. En altijd wat blaas voor zijn de kou voor meneer Gisser en bijna dat is en nooit unik is een oplossing. Altijd op lange baan is lange dati. No oplossing ik kon no een oplossing moest komen. Dat naar mijn mening. Ja. Want Schade is ja. Oil was schade wel. Ja. Maar jullie vinden het ook lastig dat jullie de nacht hier moeten doorbrengen. En ik neem aan dat jullie gezinnen hebben. Ja, we hebben ook net die dat maand in maar ook bon fasi na grond. In ook in voor next. Ja, ja. Meneer Ramgulam, ik kan vertellen over de situatie op uw grond. Ja, goeiedag kijkers en luisteraars. Mijn naam is Pradeep Ramgulam. Ik doe mijn landbouwactiviteiten aan de Okrodam. Gisteren heb ik de hele dag gewerkt op mijn grond. Ik heb een nieuwe aanplant bonen hier. Straks gaat u daar kijken. En dan heeft die waterkoe, toch? Maïsa, ja. Ja, buffels hebben we allemaal kapot gemaakt. Ik weet niet wat ik nu moet doen. Ja. En is dit de eerste keer voor u? Dit is de 10e of de 12e keer. Ik ga door jaren, bijna 2 jaar lang al aan de gang. Ik heb taaienblad daar. Ik heb dagoblad daar. Marsa. Allemaal hebben ze dingen gemaaid, laten we zeggen. Ja. Ja. En bent u ooit eerder vergoed geworden? Nooit. Politie hebben zoveel rapporten gemaakt, LVV rapporten gemaakt, niks heb ik gehad. En de mensen die de buffels hebben, heeft u ze verteld of heeft u ze gezegd de schade die u oploopt? Ja, ze zeggen maak een rapport en daar gaan we vergoeden. En nooit hebben ze iets vergoed. Ja. Ja. En dit blijft maar zo doorgaan? Zo doorgaan. Ja, ik heb ook 2 arbeiders, die betaal ik bijna 100 SRD per dag. Heb ik gisteren ingenomen alleen. Heeft de hele dag gewerkt en alles is weer vernietigd. Ja. Ik merk dat het nu een beetje gestopt is met regenen. Ja. Dus als we een beetje nu naar buiten lopen, dan kunt u een beter beeld geven. Ja. Ja, als we nu hier staan, dan kunt u misschien beter vertellen. Wat heeft u hier geplant? Dit is bonen. Ja? Bonen. Kijk. Oké. We hebben al die touwen kapot gemaakt. Kijk hier. Kijk hier. Dit heb ik nieuw getrokken. Kijk, het is helemaal hier gekomen. Kijk. Kijk van waar komt het. Ja. Het is van hier. Oké. Ja, hele aanplant. Kijk, hele blok. Het is 16 rijen van ongeveer 2 ketting zo. Hier in de zonne, felle zonne, hebben we wat touw getrokken. En weet je, die zon is fel. Het is moeilijk. Echt moeilijk. Ik moet eigenlijk meer gaan planten. Maar ik neem aan dat ten eerste, u hebt uw arbeiders betaald, Ja. maar touw heeft u ook moeten kopen. Touw kost 50 SRD een bol. Deze draad kost 90 SRD per kilo. En 1 kilo kan je 2 rijen alleen doen. 1 kilo. Ja. 90 SRD heb ik gekocht. Dit is half van, hè? Dit verroest niet. Nu moet ik alles weer opnieuw gaan doen. Al die touw weghalen en dan weer nieuw doen. Hier aan planten, grammafoon spuiten en dan weer andere planten. Ik had zaadjes gekocht bij hem. 50 SRD per fles. Vraag hem. Hij is vlak hier. 50 SRD per fles. En die kousenband van me daar. Die heeft al bloemen. Je kunt daar ook komen kijken. Komt die van mij. Die heeft al bloemen.
Hier op het veld in die felle zon, de regen, dat doet mijn hart zelf pijn. Van kijk hoe hard ze werken, want ik ben vlak hier. En dan krijg je deze dingen, herhaalde waarschuwingen. Meneer Bijnat, even dat die meneer duidelijk kan tonen. Ja? Deze bomen zijn al dood. Kijk daar. Dit is de derde keer dat die dingen, koeien hier gekomen zijn in dit plan. In dit blok. De derde keer. Sinds ik heb geplant. Ja. Allemaal heb ik dat opgedragen. Kijk. Hele blok. Ja. Het zijn nieuwe touwen. Dit touw kost 50 SED per bol. Kijk dan, ja. Dit is al een week al lang gedaan. Heb ik precies zo gelaten. Een week al gedaan. Het zijn 2 rijen. Kousenband. Ja, kousenband. En dit ook stuk. Een van de arbeiders daar ergens in die dingen. Hij is bezig te oogsten. Kijk, een hele bos banaan hier. Maar dat is ook uw eigen aanplant. Ja, bananen. Daar kapot gemaakt hoor, waar die boom is, daar die afkatenboom. Afkatenboom. Kijk wat ze gedaan hebben. Ja. Hier, daar. Die bomen hebben ze kapot gemaakt, dus die gaat niet meer groeien. Die is al dood. Ze hebben de banaan van daar kapot gemaakt en hier zo hierin gebracht. En eentje van die kant kapot gemaakt en hier gebracht. Dit is wel bloemen. Dit is jaren aan de gang. Jaren aan de gang. Zonder een oplossing. Zonder oplossing. En je zegt die man, oké, ik ga betalen. Nooit heb ik iets gehad van die man. En het is van Widjai hoor, toevallig ken ik die. Ja. En u plant voor de lokale markt? Ja, voor de lokale markt, voor de export ook. Soms exporteren kopen ook bij mij. En voor de lokale markt eigenlijk. Hoe groot is uw schade? Zeker een 2000 zo. 2000, 2500 zo. Want ze hebben ook daar, aan die kant had ik dingen, dagoblad. Ja. En dit gaat u weer uit uw eigen zak moeten betalen? Eigen zak betalen. Wat moet ik nu doen? Hij gaat niks geven. Hij geeft ooit niks. Ooit. Wat ga ik doen? Ik moet het weer herstellen alles. Die moet ik helemaal misschien opruimen. En hoe zit het met uw terrein? Heeft u een schutting? Nee, ik heb geen schutting. Maar als u dat had, zou dat helpen? Nee. Deze waterkoeien, ze kennen geen draad. Meneer Ramgulam, wat wilde u ons vertellen? Kijk, dagoblad hier. Allemaal hebben ze gemaaid. Ja, hele blok. Ze zijn dus hier komen grazen? Ja, grazen. Gemaaid, niet grazen. Kijk hier, kijk wat we met die marsa gedaan hebben. Ja. Waar je die marsa bloemen niet ziet, hebben ze allemaal gemaaid. Kijk daar, die grote bomen. En dit kost 50 SRD per bundel. Ja, en toevallig zie ik dat u ook kunstmest hebt gezet. En ik begrijp dat input nu heel erg moeilijk, heel erg duur is. Input zijn nu heel erg duur. Ja. Gisteren heb ik een kunstmest gezet. En kijk nu. Ja, meneer Ganesh, weet u wat het meest vervelende is? Vooral deze mensen. Ik wil leven als broers en zus hier, hoor. Laat dat duidelijk zijn. We helpen elkaar, we letten op elkaar, dus we leven als broers. Maar deze mensen hustelen, daar hebben ze een speciale bestelling hiervoor. Ja. En als je dat niet kan leveren, moet hij elders nu gaan zoeken. Okay. Begrijp je? En dat is het meest vervelende. Die dagoblad kan hij niet meer leveren. Dan moet hij ergens anders gaan. Dan moet hij misschien nog duurder kopen dan om goedkoper te leveren. Want hij heeft een afspraak van bijvoorbeeld 50, maar hij moet leveren. Dan koopt hij misschien voor 60 nu. Alleen voor die man te leveren, om de klant te behouden. Dat zijn die vervelende dingen. En die doen met deze dingen. En dan woon ik niet hier. Ik woon aan de Ramlakanstraat. Ja, ik kom 's morgens aan het gewoon, 12 uur ga ik weer naar huis, want ik heb kinderen thuis. 12 uur gaan we koken, we eten, 3 uur weer aan de grond, 's middags 7 uur weer thuis. U houdt s'avonds niet de wacht, want meneer Bijnat hun houden de wacht de laatste tijd. Ja, maar ik kan dat niet doen. Ja. Ik kan dat niet doen. Ik woon aan de Ramlakanstraat. Maar u hoopt, want daarvoor doen we dit interview ook, meneer Ramgulam, daarom doen we dit interview. U hoopt dat er nu daadwerkelijk een oplossing komt, want dit kan niet langer zo. Ja, nee, het moet een oplossing komen. Ja, en die schade, ja. Het moet een oplossing komen, want dit kan niet door zo gaan. Want ik ben ook al moe. Meneer Bijnat, wat kunt u ons hier vertellen? Nou, net wat ik zei, die ene buffel die geschud is. Kijk, het is daar. We hebben net sleepmeel ook gegeven. Dus wat onderhoud betreft,
ik ben geen dierenmalteraar, dus onderhoud gaat goed zijn. Dus u bent zelf getuige. En nu kijken wij wat de verdere stappen zullen zijn. Maar u zei jullie hebben een val gemaakt. Ja, een strop hadden we gezet. Ja, kan je vertellen wat jullie precies hebben gedaan? Nou, een strop is iets dat je zet het en hoe noem je dat? Maar een die jongen. Nou, ik kom niet op die naam komen. Het is een systeem dat wanneer hij loopt en zijn nek erin gaat, dan gaat hij er met die touw mee, en dan gaat hij een beetje strekken en dan komt hij vast aan zijn nek. Maar van welke zijde komen ze hier? Van hieruit? Straks zouden we dat meneer Suchit die heeft gezegd, dan kunnen we kijken daar van waar ze komen. En vanuit het terrein van meneer Suchit, want meneer Bissesser zijn terrein is aan die kant. Dus vandaar komen ze. En dan boren ze zo en dan gaan ze hier overal, je ziet zelf waar we allemaal naartoe zijn geweest. Dus dat gebeurt eigenlijk. En misschien als we straks aan die kant gaan, dan kunt u ook kijken wat ze allemaal daar niet hebben gedaan. Er waren meerdere in de strop gegaan, maar die hebben zich losgerukt, denk ik. En zo meteen, zegt u, gaat u de politie inschakelen? Dus, net wat ik zei, meneer Ganesh, het is niet iets van mij. Ik leef met die jongen, het terrein is van mij. Ik kom de wacht houden, maar we gaan straks zitten en kijken wat het beste is. Eigenlijk, meneer Bissesser zegt, als het niet van hem is, goed, dan is het voor ons minder werk, dan weten wij dat het van ons is. Ja toch, als het dan niemand is. Niet van u, niet van u, dan is het van ons, daar weten we wel raad mee. En als hij vindt dat het van hem is, dan heb ik twee dingen. Het belangrijkste voor mij is dat ik zijn herhaalde leugen weer heb ontmanteld, dat het van hem is. Wil hij vrijkomen van die leugen, dan moet hij zeggen van kijk, het is niet van mij. Daar is het klaar, dat weten we wel waar het mee. Maar uiteraard, de schade die zijn aangericht, ik heb u gewezen toch, alleen dit ding is van mij. Het is wel behoorlijk veel. Maar als je neemt, dan hebben die andere jongens die hier planten, die Haitianen en die twee anderen, die hebben meer schade dan mij geleden. Dus als er schadevergoeding komt, en vooral de buurman ook, dan zullen zij de meeste krijgen. Ik heb die offers gebracht. Ik heb geld betaald, elke avond 300 kostte mij. Maar het ging voor mij niet om het geld. Bij mij ging het om die leugens van deze Hollander, die het leven van ons, wij Surinamers hier zuur maken, die leugens van hem te ontmantelen. Daar ging het bij mij. Ik vraag me af, wat doet deze man in Suriname? Kan hij niet in Holland blijven met zijn gezin en dingen? Komt iedereen zijn leven zuur maken? Aannemende dat het van hem is. Maar wij gaan ervan uit dat het van hem is. Ja, dat is het. Ja. En als hij zegt van het is niet van hem, dan zeg ik sorry meneer Bissesser. Wij weten wel raad mee. Klaar? Dan moet hij dat wel zeggen. Dus laten we kijken wat uit de bus komt. Feit is, het beest is veilig. We hebben geen haast, we hebben alle tijd. We gaan vandaag ook de wacht houden dat niemand aan de beest komt. Zeker. En misschien gaan we hem ook verplaatsen hier op een nettere plaats als het mogelijk is. Want u weet, het zijn wilde beesten. Laat mensen duidelijk weten hoor. Het zijn geen koeien. Het zijn buffels. Levensgevaarlijke dingen. Maar van mijn goed hart heb ik in het verleden nooit geprobeerd eentje van kant te maken. Omdat het niet de schuld is van de beesten, het is de schuld van de eigenaar. Maar alles heeft een eind. Eens zal je het besluit moeten nemen, want we kunnen niet toch elke avond hier komen wachten. Dan zet je het leven van jezelf op het spel, want het zijn wilde beesten, ze gaan je gewoon doodmaken. Dan nog loop je op het veld hier te midden van die labadia's in de avond. Ik bedoel, het zijn zware offers die gebracht worden, maar goed, ik heb het gebracht. Ik leef, dat mag meneer Bissesser weten. En God heeft me wat dat gezegd. Ik had aan meneer Bissesser, hou geduld. Ik geloof in de natuur en ik heb geduld.
er komt een tijd dat ik jouw leugen ga ontmantelen. En kijk, weldra. En nogmaals, wat mensen ook over mij denken, over praten, meneer Ganesh. De gemeenschap kent bijna niet. En ik geloof in de natuur. De natuur heeft me tot heden wel beschermd.